Na het grote succes van de vlog van vorige week, deze week gaan we weer een nieuwe video. Hartstikke leuk dat je naar Jost. Dus zei ze doen toen omheen. Deel deze video en we abonnee vanzelfs van de Friese Vlogger. Check vooral even op mijn Facebook, want daar heb ik deze week ook wat leuke reels plaatst. Of op mijn Instagram. Nou, dan gaan we nog verder met de video. Achter je. Alles goed? Ja, goed joh, met jou? Alles goed hoor. Ja, ik zie jou toch wel eens ook lopen bij ons voor kantoor. Hoe kantoor? Ja, dat is op het Zuiderplein. Zuiderplein? Zuiderplein, ja, ik zag je deze week al lopen op het Zuiderplein. Met een hond liep je. Ja. Ja, mensen die zeggen altijd wel eens van heeft hij geen, heel vaak zeggen van oh, ja, dan heeft hij geen konijnen meer, maar nee, je bent overgestapt op honden hè? Nee, het is niet mijn hond, van mensen. Niet mijn hond, van mensen. Oh, die is niet van jou, oké. Van mensen laat ik op. Oh ja. Oké, nou maar wat staat op het plan vandaag, want het is vandaag mooi weer hè? Ja, gewoon fietsen kijken. Ja. Ook cadeautjes zien. Ja. Ook cadeautjes zien. Nog specifieke plaatsen waar je gaat vertoeven? Nee, overal nergens. Overal nergens. Nog plannen voor het weekend? Leven, ademhalen. Leven? Ademhalen. Moet doorgaan hè. Ja. Maar je gaat door ja? Ja. Ja, hè? Later. Later. We rennen nog even de oude Doelensteeg in hier in Ljouwert. Op de achtergrond natuurlijk de Achmea Tour. Hè. De meesten die wel eens in Ljouwert komen, die herkennen natuurlijk wel. Ik zal even wat dochter bij draaien. Oh, je had hier een les van een reg hier. Maar die rent aan de andere kant van de camera, dus die kan je net zien. Allerlei bedrijvigheid hier in de oude Doelensteeg. Hier hebben bijvoorbeeld dit is een Beer Glazen, denk ik dit. Ik denk dat dit Beer Glazen ben of zo. Denk ik. Je zal even tillen? Wat zei je? Je zal even tillen? Ben je help? Ja, help bij mij. Tuurlijk, dat zoek ik ook wel. Ik zoek ook wel help vregen. Oude Doelensteeg natuurlijk vooral bekend hier als een soort van uitgaanscentrum. Hè? Maar alweer leuke bars als de oude stoep. Maar goeie daar even. Er zit nog een broodjeszaak, Dunoor. Wat hou je nog meer? De Kantelaar en de Doelenbar zit hier ook nog wel. Sieps, bar Sieps. Nou natuurlijk al je weer waarschijnlijk vooral op jongens die jongen druk met al je studenten. Dus Het mooiste plekje van Leeuwarden. ja hè? Ja. En waarom is dat? Nou, die kroegjes allemaal. Kom je er ook wel eens? Nou, nog niet meer. Oh, vroeger wel? Ja, wel. Ja? Ja. Je wie een echte kroegtijger? Of, Nou, dat doen we niet, maar ik kwam hier wel hier. Ja hè? En wat zijn er meer mooie plakjes van jou, vind je ook? Mooie plekjes. Ik vind het wel wel mooi. Ja, weet je wel, ja. Ja. Je weet, Nieuwe Stad en zo, als ik gezellig. Leeuwarden is een heel mooi plekje. Ja hè? Ja. Ben je ook een echte Ljouwter dan? Ja. Praat je ook lief anders? Ja. Ja, ik heb het ook wel een beetje, ja. En wat betekent dat voor jou, dat je lief anders praten? Ja, dat hoort erbij. Als je in Leeuwarden wonen en je bent er geboren, dan praat je Leeuwarden. Ja. Vind ik een mooie taal? Ja. Is het wezenlijk oors dan, nou ja, Nederlands of Fries? Ja, het is anders, heel anders.
Wat is er dan anders bijvoorbeeld? Ja, ja, je zegt heel andere dingen. Ja. We gaan even de stad in. We gaan niet even de stad in, nee, we gaan even de stad in. Oh, ja. Dat is heel wat. Ja, man, ik zie wel uit. Ik altijd, ik altijd reuring hier in Doelensteeg, hè? Ja. Ja. Het is toch mooi om te zien hoe een impact dat is. Lietse kwarte steeg op mensen had, hè? Misschien toch meer een soort van gevoel dan dat het misschien groot is, hè? Het gevoel van de Doelensteeg. Goeiedag mevrouw. Mag ik wat vragen? Ja, zeker. Ja, want Jong is zo, ik denk van we kennen je ook gewoon, maar... Nou ja, joh, hebt wat een bekend gezicht, want volgens mij ben je de Frieske vlagger of zo. Ja, dat zo klopt. wat. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, oh, je had wat Sjoerd? Ja, wel eens een filmpje. Ja, ja. Dat vind je het leuk? Nee. Ja, zeker. Friesk is altijd goed, dus Ja, je draagt Fries en warm hart aan? ja, absoluut. Absoluut. Ja. Oké. Is dat dan de reden dat je het jongen of oorredenen? Nou, het komt zo wat voorbij. Mijn band, die zit ik wel wat op de socials, dus dan zie je wel eens wat. Oh, ja, leuk. Ja. Nou, leuk. Leuk Ja. hè? Zeker. Maar ik ging gauw weer verder, want ik heb wat een strak schema, joh. Dus, Oké, nou ja, ik wil je succes net verder. onderbreken verder, dus Ja. succes. Hoi. Hoi. Nou, leuk. Huh? Ja, ik doe een filmpje, hè? Ik doe een beetje video. Of wat goed. Ja, goed hè? Work of zo? Of, Ja, ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger heet dat. Ken je De dat? Frieske vlag? Nee, die ken ik net. Nee, ken je dat wel niet? van Fries, maar de Frieske vlag ken ik net. De Frieske Vlogger. Vlogger? Ja, vlogger, ik ben een vlogger. Nee, die ken ik net. Kom je ook niet in Friesland dan? Ja, helemaal. Ja. We gaan de Frieske Vlogger nooit zien. Nee, Oh, nee, Oh. ik ben in Tietjerk, maar ik ben echt al jouwer. oké. Ja. Wat doe je met die check dan? Ja, dat rent zo eens een keer in het leven. Dus Of hebben ze een mooi bungalow daar? ja, Ja, klopt. ja, Dat is oh, hartstikke ja, heel goed mooi wijken bezocht. dat, hè? Ja, Ja. helemaal super. Ja, dat is geweldig toeven daar. Wil je in het wij, want ik wil wel een bungalow hebben. Nee, het is zo fijn leven. Ja. En wist ik sport heel vol, ik ren wat marathons. Dus, en dan fiets ik altijd even naar de stad en dan Ja. is ik best van training, wist wel. En dan denk ik, oh, dan ga ik daar de rest en hier de reuring. Ik werk ik al in een neushoorn en het popcentrum. Oké, dus oké. en Ja, ik zit de festivals. marathon in Malaga ook wel. Ja, heb ik mijn militie die. 2022, hoor, 12. Ja, ja. Oh, wat vorig leuk jaar dus. had ik mijn Valencia rond. En ik ga nu naar Istanbul, de marathon rennen. In Valencia schijnen ze een heel mooi park te hebben, toch? Wat Ja, er, onvoorstelbaar mooi. Hey, dat is, die rivier die haar Ja. ze dempt en dat is een sportgebeuren en recreatief gebeuren met terrasjes en weet ik wat. En te fietsen en te rennen en te ja, draven. leuk, steeds, leuk. Helemaal super. Ja, Ja, daar ga ik met- je zit er ook wel sportief uit, hè? Wel Ja. zongen uit. ja, nee, dat was het pad. Dat was goed voor jezelf posten, toch? Ja. Zo werkt het in het Ja, leven. maar ja, marathon. En ik ben elke dag blij en wat was nog meer? Ik kreeg even bij mijn dochter, maar bij mezelf even in de studio West, in de Cyprianer Steeg, dus ik zo'n feestje. Dus en verder doe ik volle in green bij de stad, dat zit om de stad green te houden. Dus ik doe een heel ja. veel in de stad. Ik Had je net een keer de film, zat je daar en aan steeg bezig? Ja, klopt. dat Ik is ga, wel, ja. Oh, dat wie dat. Ja, Ja. had ik die Jerrisjongen. Ik denk aan een bekende kop. Ja, Nou, vandaar. Nou ja, geniet van het leven, jongen. Hey. zal ik wel. Hey. Jo, ik. Maar het is een fijne dag. Ja, moet zijn. En doe ze goed in die check, hè? Geef het lang, hè? Oké, hoi. Zoek je nog eens een keer daar. Ja, wat zil ze? Ik zo'n mooi bungalow. Zo, die mevrouw niet kijkt hier natuurlijk een strak schema. Zo, als je zo de straat rennen en je stiert wel hier bestien voor de meesten om met te praten, dan moet je beslist een strak schema hebben. Dan moet je eigenlijk alles behalve. Ja, goeie. Maar alles behalve een strak schema hebben. Ja, goeie. Hoi. Zo, nou, de jassen die voelen goed in de smaak, ja, bij de vrouw. Nou, mooi. Ja, die voelen ze ook lekker. Dus dat is weer goed gekeurd. Nou, hoe weer het vorige weekend het schip? Hij nog een jongen? Ja, we hebben van Willemant. Nou, Ja, mooi, van mooi. Willemant. Ja, hij het eerste deel was, jongen. Ja? Hij hield ik op app zetten. Maar je slaapt net, jongen. Oh, Dus dan hebben we in de keten het slaapt nog even, jongen. ja. En toen, ieder pas in de gaten. Het wordt ook vrij lang natuurlijk, hè? Dus ja, je maakt ook wat zitvlees aan natuurlijk. Hè? Ja, Want, die waarom niet, hè? oh ja, ik zeg het. Ja, in de comments. Ja, heel mooi, heel mooi. Ja. Heel mooi.
Ja. Voor mij is dit begrepen wel waar het ook dan maar de vlog van vorige keer hebben. Ja, dan snap je het wel. Hey, maar of die vrouw is volle handen, dat was nog niet mijn naam. Ja, dat gaat soms heel snel. Vergrijzen slaat daar wie de spek. Dit is mem. Oh ja. Die komt om en om. Jo, zijn Hier allemaal die om. vrouw, de hoorde ik iets meer. Ja. Praat je ook Fries, meneer? Nee, ik praat gewoon algemeen beschaafd Nederlands. Oh. Maar ik versta het heel goed. En waar praat je ook in Fries? Wat vreeg je mee? Omdat ik gewoon van de andere kant van de dijk wegkom. Oh ja? Waar kom je bij dan? De afsluitdijk. Ah, oké. Daar kom ik weg. Permanent? Nee, Wieringermeerpolder. Oh, de polder. De polder. Oké. Ja, En dus- wat brengt jou in Jout? Ik heb ben hier verzeild geraakt vanwege werk. Oh. Ja, en dat was gewoon gemeentelijk rijks toen nog. En dan kon ik overal heen switchen. En toen heb ik gedaan. En, Wat voor werk heb je dan gedaan? ik heb in de groenvoorziening gezeten. Oh, oké. Ja. Hier in Leeuwarden of? Ik heb in Leeuwarden gezeten. Ja. Ik heb in de hele gemeente Achtkarspelen gewerkt. Oh. In de plantsoenentuinen en zo. Ja, En, bij de post. buitenpost ook. Ja, dat was mijn laatste standplaats eigenlijk. Oké. En dat vond ik heel leuk. Ja. Ja, altijd met plezier, altijd met de mensen contact. Ja. En in de wijk. Het was vertrouwd, hè. En wat deed je dan? Schoffelen? Ja, van alles. Schoffelen, onkruidwieden, zagen, van alles. Heb je nog groene vingers? Ik heb, ze zien er niet groen uit, maar ik heb ze wel. U hebt ze wel, ja. Oké. Ja, Wat spreekt u nou zo aan dan, in het groen om daarin te werken? alles. De biodiversiteit, alles. De natuur, vogels, de bloemen, planten, dieren. Ja. Ja, alles. En ja, u werkt nu niet meer in de groenvoorziening? Nee, ik ben nu met pensioen. Sinds Oh ja. 2023, half oktober. Maar ik zou zeggen, je bent ook veel buiten natuurlijk. Ja, natuurlijk ben ik altijd veel buiten. En Ja. ik doe een natuurfotografie. Ook nog, oké. Ja. Ja, en ik zit op- Wat fotografeert u dan? Natuur, vogels, alles wat in wild in Nederland. Dus, Alles wat in de natuur is. Dat, ja, en dat is natuurlijk hartstikke fantastisch. Want als je dat ziet en je bent ermee opgegroeid. Hè, ja. en nou ja, kijk, en een boerenachtergrond. Hè, van in de hele familiaire situaties. Maar kon u datzelfde werk in de groenvoorziening niet in Noord-Holland doen dan? Nee. Nou, omdat ik dus, nou ja, kijk, dan moet ik dieper op de materie ingaan en dat wil ik niet. Nee. Ik wou het een beetje gewoon houden zoals het nou is. Ja, nee, prima. Ja, Kijk, is goed hoor. En als dat zo is, dan kan ik nog wel uren en uren doorpraten. Oké. Dan kom je hier nog eerst nog niet weg. Nee, ik heb nog 1 minuut. Ik heb nog 1 uur en 12 minuten op dit kaartje over. Dus, Ja, maar ik moet ook zo met de trein mee. Oh, Maar dat geeft ook niks. nee, dat geeft helemaal niks. Nee, En zeker niet. Nee, ik dacht, ik moet met de auto naar Leeuwarden. Ik dacht, dat gaan we maar niet doen. Oké, nee. Nee, ik denk, dan pak je de trein. Ja, dat is wel makkelijk. Ja. Ja, en dan, dat is Ja. een heel klein stukje lopen. Hangt natuurlijk vanaf waar je vandaan komt natuurlijk. Maar, Buitenpost, vlak bij het station. Oh, oké. Oh ja, kijk ja dan. Ja, dat is een ben je prachtig erbij. mooie gemeente. Een prachtig mooi. Karspelen. Achtkarspelen. Ja, Ja, wat wil ja. je nou meer? De trein die staat er, Ja, die stopt er. ja. En nou ja, Maar nooit teruggewild naar Noord-Holland? nou nee, kijk. Het is zo. Het was toen gewoon zoals het toen was. En als ik dus naar 25, 30 jaar terug moet, Ja. dan is het toch veranderd. Ja, natuurlijk. Ja. Dan is het Zeker, veranderd ja. dus. U bent ook veranderd. Daar is het veranderd. Oh ja, ben ik veranderd. Oh ja, Ja, nou, dat denk ik, ja, dat weet neem ik ik wel niet, aan. Dat neem ik wel aan dat het Ja, zo is ja, natuurlijk. ja, Ja, ja. dat was even een grapje er tussendoor. Maar kijk, en dan denk je dat je dat daar weer vindt. Ja. Nee, dan vind je het daar niet meer. Nee. Want ieder is zijn eigen weegs gegaan. Hè? En dan kom je Wat is terug. een eigen? Zijn eigen wegen Oh, gevolgd. eigen. Oh, zo. Ja. Hè? Ja. En dan, nou ja, en Ja. dan krijg je nou zulke dingen. Ja. En zo gaat het in het leven. Maar u mist het niet, Noord-Holland. Nee, ik slaap overal waar ik kan slapen. Ik slaap zo en ik ben alles vergeten. Oh. Weet je wel, ik ben heel makkelijk. Ja. Ik heb veel over de wereld gezien en gereisd en aanpassing is gewoon, maar er zijn ook wel eens mensen die passen zich niet aan. Nou ja, ik wil me altijd wel aanpassen, maar ja. Ik ben ook misschien een ander kaliber, maar ja, dat geeft ook niks. Ja. Nooit Fries willen leren? Oh jawel, nou jawel, maar ja, weet je wat het is? Tuurlijk wil ik dat wel. En dan weet je toch, tuurlijk, Friesen zijn goede mensen, er is niks mis mee. Maar het gaat er gewoon om. Ja. Die probeert weer Fries te leren, weet je wel. En dan krijg je dat gezeur weer. En dan val ik weer terug op een ABN, Nederlands gewoon. Hè. Ja. Maar ik heb er geen hekel aan, absoluut niet. En ik ben altijd wel iemand die een beetje rap is van tong ook soms wel. Maar ja, je kaas kan de bal verwachten natuurlijk. Dat is ook wel Misschien is het ook wat lastiger in het Fries om dan misschien de intensiteit misschien vast te houden van het spreken. Ja, dat ook. Ja. Maar Maar misschien dat veel nadenken over wat je... Ja, in feite, ja. Ja. En het moet voor mij eigenlijk, normaal is voor jullie het automatisme. Ja, En ja. voor mij is het ook een automatisme.
automatisch. Ja, Nederlands. Dus ja. snap ik. Nou ja, prima. Dank u wel in ieder geval. En Dat gaat een fijne reis terug naar bij de post. Nou, en jij ook nog een hele fijne dag. En ik Ja, hoop dank dat u je nog wel. goede Doe eens de groeten daar. Mijn ouders wonen er ook. Dus, En dat je nog heel fijne gesprekken ergens elders mag oppakken of zo. ja, Hè? je zou het zeggen. Ja, Mensen- je zou het zeggen. Met mensen waar wat bij zit. Ja. Ja, oké. Ja, Hoi, tot ziens, hè. Hoi.